speciale nummer voor de collega's en Ashley. En natuurlijk al de familieleden niet vergeten. Hariaja Korea! Hariaja Korea! Hariaja Korea! Hariaja Korea! Rania ke tare tare, Hariaja Korea! Rania ke tare tare. Voor die collega's die niet weten, dit is Baitekana. Ik heb gezien op YouTube dat ze tegenwoordig ook cursus geven. Voor die dans, hè? Baitekana dans. En dan zeggen ze, lampje draaien. Zo. Dus voor al die collega's, ik wil al die handen zo omhoog zien. En draaien, ja? Alright. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jullie dansen en ik zweef. Het is wel heel erg warm, hè?